down and selling timber, and in Victorian times especially, a lot of money from hunting revenue. People, wealthy people, used to come and use the estate to hunt deer. En dan ook de jachtvergunningen. Dus in de Victoriaanse tijd was jagen heel populair. Dan kwamen de Engelsen naar hier en dan huurden ze een stuk af om te gaan jagen. Today the estate still earns some sort of a living from all these activities. Lord Grant heeft gezegd, kijk, we moeten daar iets aan doen. We kunnen twee dingen doen. Ofwel weigeren we de toeristen de toegang, ofwel leiden we ze in goede banen. Dus we hebben hier dan wandelpaden aangelegd en dergelijke. En nu zijn dus de toeristen vormen nu een belangrijke bron van inkomsten om het domein te laten bestaan. Hier mag u even uitstappen. Van hier hebben we een mooi zicht over een groot stuk van het domein. Ik kan u foto's nemen. Once did this trip with Spanish journalists, and they were saying what a terrible design Aviemore was, that no thought given to the buildings. Wat tot helemaal in Aviemore. Nu, Aviemore is een stadje dat in de jaren 60 uit de grond gestampt is, vooral voor de ski-industrie, dus in de winter. En later is het zomertourisme. Because there is so much cars on the road that it's almost impossible to cross from one side to the other. It's like a racing circuit. De baan waar we nu over rijden, dat is dus de hoofdbaan die Aviemore verbindt met het eigenlijke skigebied in de Cairngorms. Op skizekere dagen, dus als de sneeuw goed ligt en als het dan bovendien nog weekend is en mooi weer, dan betekent dat een toevloed van duizenden auto's. En die arriveren bijna allemaal tussen 9 en 10 morgens. En die moeten allemaal weer terug tussen 3:30 en 4:30 namiddags. Dus de locals, de mensen die hier wonen, die zullen zeker nooit een uitstapje plannen op dergelijke dagen, want dan kunnen ze er zelf niet meer bij. En een sprongetje maken van 1,5 meter breed om aan de overkant te geraken om dan verder naar de bergen te kunnen. The area that we are driving through now is a drive leading up to a hunting lodge. And this lodge was specially built for hunting around 120 years ago. It's called Drum and Towel, and
at that time in Scotland, an awful lot of buildings were specially constructed for visiting hunters. They would stay here during the hunting season, and estates made a tremendous amount of money off that activity. And many estates in Scotland, it's a very, very important part of their income every year, is the hunting of red deer, the grouse shooting, or the salmon fishing. Dat huisje dat we hier nu aan de rechterkant zien, dat is een 120 jaar geleden gebouwd als jachtpaviljoen, zeg maar. Dus dat kon men dan afhuren en dan kwamen ze hier een jachtpartij houden. En dat was dus een hele belangrijke bron van inkomsten voor het domein. What we're also doing here is trying to find out where the herd of the Highland cows are. The cows are occupying a very large... Dat is hier een moeder. Zie je dat het niet dat vader is? Dat hij wel een 800 kreeg. Ik denk dat ik op hem zelf. Ik weet het niet. Ik had problemen. Ik had hem dood eerst. Maar je weet dat hij niet een bedrog is. Oh, kijk hier naar dat kleintje. Kijk, ja. Pas op, het wordt hier vast. Je
Het is nooit te bedrogen. Ze zijn goed braaf en ze zijn heel veilig. Maar let niet meer op. Je ziet er wat. Die had het oor aan de ogen zo, hè. En aan de voorhoofd. Hè. En ze, hallo. De circulaire nog hier boven? Ja. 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 Veel concurrentie. Al die mannen hier. Ja, zelfs. Years ago, when we took that particular bull to separate him from the cows, we put him in there and he just flattened one entire wall. He just walked out through it. So that's how powerful the animal is. There's not a fence in the estate would actually hold him if he wanted to get out. Om een idee te geven van de kracht van die stier, je hebt hier nu juist rechts die omheining gezien. Die gebruiken ze om de koeien te scheiden of eventueel de stier hebben ze daar ooit ook binnengebracht. En die was zo hevig dat die gewoon is uitgebroken. Ze heeft gewoon de muur platgelopen, of die omheining platgelopen, is gewoon buiten gewandeld. Vroeger hadden ze ook nog een gewone rundvis, ja, links een fazant. Hadden ze nog andere koeien, maar een jaar of twee, drie geleden hebben ze de meeste van die koeien verkocht. En nu toevallig, een paar maanden later, brak dus de BSE uit, de zogenaamde dolle koeienziekte. En dus zij hebben er nog een goede prijs voor gekregen, want hadden ze enkele maanden gewacht, dan hadden ze er twee keer niks meer voor gekregen. Want dus de Highland cattle, de hooglandrunderen, die kunnen die ziekte niet krijgen omdat ze gewoon dat voeder niet krijgen. But the area we're passing through now is a farm. It was built over 100 years ago, obviously in the days of horse and cart. River Druy, if there's a lot of rain or snow melt in the hills, the River Druy can rise very rapidly, sometimes as much as a metre an hour. And about 10 years ago, the bridge that we have just come across actually got washed away in a flood. It disappeared. De rivier die we juist overgestoken zijn, dat was de Druy. Een kilometer verder naar beneden mondt die uit in de Spey. Dus de Spey die veel groter is. Nu, als er veel water in de rivier is, bijvoorbeeld wanneer de sneeuw aan het smelten is of als het heel hard regent of zo, dan kan die Druy zeer snel wassen. Dus dat kan gaan aan een snelheid van 1 meter per uur. En zo is er een aantal jaar geleden die brug waar we net over gereden zijn, de brug die er daar vroeger lag, die is op die manier weggespoeld door het water.